We hebben echt leuke dingen gedaan de afgelopen tijd, maar toch hebben we het gevoel dat de tijd voorbij is gevlogen en we eigenlijk niet alles eruit hebben gehaald dat erin zit. Daarom hebben wij een lijstje gemaakt met al onze summer goals en deze hebben wij vervolgens in een boekje verwerkt. Als stok achter de deur leggen we alles vast met de camera en hopelijk redden we alles nog voor het einde van de zomer. Vandaag is het tijd voor summer goal nummer 4. Hi allemaal, het is vandaag weer tijd voor een nieuwe Summer Goals. Het is vandaag zondag 20 augustus en we bevinden ons momenteel in Nieuwegein. En ook in een hele bijzondere locatie, al zeg ik het zelf. We zitten op dit moment namelijk in een heel tof retro Volkswagen busje. Want als Summer Goals wilden Larissa en ik heel graag eventjes een weekendje erop uit. We weten niet precies waar we heen willen gaan en dergelijke. Dus we dachten super leuk om met de auto gewoon op stap te gaan. En in wat voor auto is het nou leuker dan in een Volkswagen busje? Ja, een tijdje geleden. Zijn we gecontacteerd door een bedrijf dat allemaal van die super schattige en geweldige Volkswagen busjes verhuurt. Dus we dachten dat is echt een super goede match. Dus we hebben net deze leuke car opgehaald. Dit is een hele leuke lichtblauwe kleur. En ja, we hebben deze voor 2 dagen. Het is ook best wel ruim. We hebben hier achter allemaal plek. Dus we hebben hier onze tassen ook liggen met allemaal spulletjes. Dus we kunnen echt van alles doen dat we willen. En ik heb er zin in. Zullen we hem nu van de buitenkant laten zien? Ja. Woehoe. We vinden hem echt super mooi, want hij is echt pastelblauw en hij is gewoon super nice. Ja, hier kan je zeg maar wat spulletjes neerzetten. Kijk, er kunnen echt super veel mensen in. Je kan hier gewoon in chillen. Het is een beetje Pimp My Ride-achtig, hè? Lekker fluffy en hier zit zelfs een lade in. Dus hier kan je gewoon lekker in chillen. En dan is het daar de voorkant met die gigantische versnellingspook. En Larissa! Ik heb de achterkant open gemaakt, dus hier kan je ook gewoon zitten en chillen, mocht je dat willen. Oh ja, wat trouwens ook leuk is, komen hier van die oldschool koffers bij. Dus dan kan je ook nog leuke foto's mee maken. Dus dat leek me ook wel lachen. Ja. Leuk. Oh nee, is dat je broek? Oh mijn god! Oh nee, wat zonde! Oh nee! Oh nee! Oh nee. Draai je zon! Nee, dat is echt mijn hele broek. Oh, wat zonde. Nee. Het was al heel erg, was al doorgescheurd. En nu moet ik echt naar huis om mijn andere broek aan te doen. Oh, dat is echt heel erg. Oké, Larissa's broek had al een scheur, maar daar bleef ze nu in haken. Ja. Nou, we zitten inmiddels weer in de auto en we zijn onderweg naar Soest op dit moment. We hebben net eventjes eten gehaald om te lunchen. Larissa heeft een nieuwe broek aan. Ze heeft een broek van mij aangetrokken. Ja, dus we zijn weer helemaal good to go. Het is super lekker weer, dus we hebben er zin in. We gaan straks gewoon even lekker buiten een plekje zoeken om te eten. En we hebben lekkere dingetjes zoals stokbrood en dipjes en dat soort dingen. Het is altijd even spannend om in een andere auto te rijden, maar hij rijdt wel lekker. En het is wel echt zo'n oldschool auto, dus je hoort af en toe wat geluiden en wat dingen kraken of de wind gieren en ja, zo. Maar hij is niet super gevoelig of zo, dus dat is wel heel erg fijn. Hij is niet afgeslagen of zo. En volgens mij vindt iedereen het wel heel erg leuk om te zien als we langs komen rijden. Dus ik vind het wel leuk. Nou, we zijn aangekomen. Dit heet De Bergjes. Ik weet niet zo goed waarom, maar het is gewoon een soort van stukje natuurgebied waar je gewoon heel gemakkelijk je auto kan neerzetten. En dus erbij kan picknicken. Dus perfect voor ons. En ik zal eventjes ons plekje laten zien, want ik ben er heel erg blij mee. Bam! Kijk haar shinen dan. En dan bedoel ik zowel Tara als de bus. Kijk dan hoe leuk dit plekje is. Het is echt leuk. Het is perfect. We hebben natuur. Ja, dus we hebben dit hier. Mensen zijn hier lekker aan het eten en lunchen. En moet je eens kijken naar ons plekje. Net alsof we helemaal alleen zijn. Ja, we hebben even natuurlijk de deur open gedaan. We gaan lekker eventjes ons eten eruit halen. Nou, vind ik het helemaal perfect. We kunnen lekker op de fluffy bank plaatsnemen. Nou, Tara voelt zich thuis. We kijken hier een mooie kruisvol in. Larissa en ik beseften ons iets en dat is dat wij op YouTube helemaal nog niet hebben laten weten dat wij op de cover van The Girls staan. Ja. Jullie hebben natuurlijk al, of hebben jullie dat wel laten zien in de video? Ja, we hebben de update video wel verteld dat we de shoot hebben gedaan en toen zeiden we nog van we gaan het laten weten. Maar tot nu toe nog niet gebeurd, maar onze cover is dus uit. Hij ligt nu in de winkel. En de hele maand augustus nog. Hij is echt vet geworden. Dus het is hem jongens. Nog de hele maand augustus zijn wij verkrijgbaar in supermarkten, Bruna's en dat soort winkels. Dus ik zou zeggen, hallo!
superleuk. We zijn er echt heel erg trots op. Hij is echt heel vet geworden, de foto. Aan de binnenkant vind je nog een XL poster en nog een andere foto. Goed, en nog een andere foto. Ook nog. En we hebben ook al onze vriendjes en vriendinnetjes staan erin. Dus er staat heel veel informatie over ons in. Dus dat is wel heel erg leuk. En mocht je de girls al wel hebben of al een huis hebben gehaald, laat ons ook zeker eventjes weten via de comments. Of stuur ons gewoon even een privéberichtje. We hebben al van meerdere meiden en ook jongens foto's gewoon ontvangen. Dat ze dus deze in huis hebben gehaald. En dat vinden we mega leuk om te horen en te zien. Dus ja, doe dat ook vooral. Ik heb het gisteren op de markt gehaald. Dat zijn van die kokosballen. Vind ik zo ontzettend lekker. Dat is niet normaal. Marshmallows. En natuurlijk zat deze stokjeswijs aan vast kunnen. Want hier hou ik ook echt van. Dus ik denk dat het wel duidelijk is wie hier van zoet houdt. Ja, want vanavond willen we waarschijnlijk even gaan barbecuen. Dat we de auto gewoon op een leuk plekje aan het water misschien ergens neerzetten. Op een mooie zonsondergang. Nou, gewoon lekker barbecuen. Want het is echt super lekker weer vandaag. Het is alweer even geleden dat we hebben gebarbecued. Dus heel veel zin in. We werden net aangesproken door een man en een vrouw die langs liepen. De man wilde in eerste instantie eigenlijk onze bus kopen. Die was helaas niet te koop. Maar we raakten aan het praten. Ze lieten toen twee zakjes met bramen zien die ze gewoon hier hebben geplukt. En toen dachten wij, oh my god. En ze heeft ons een zakje gegeven. Dus we gaan even op pad. Of tenminste, Larissa stuurt mij nu eventjes snel pad om te gaan kijken of, ze, of er nog wat hangt. Ik bewaak ons fort. Oh, ons fort, ja. En dan als ik veel kan vinden, dan kom ik wel even Larissa ophalen. Oké, we denken dus dat we het in deze bosjes moeten gaan vinden. Larissa staat erachter. Oké, ik ben dus aan het lopen door de bosjes heen. Ik hoop echt niet dat ik nu in iets stap. Maar ik heb de bosjes al gevonden. Maar omdat iedereen helemaal los aan het gaan is, zijn er gewoon niet heel veel bramen over. En werd me echt aangeraden van pak alleen de zwarte, de hele dikke vette. Want die zijn lekker. Maar ik zal het even laten zien. Kijk, deze is een beetje aangevreten door een vogel. En hier hangen ze gewoon allemaal een beetje. Dus het is lastig zoeken. Deze moet je dus niet hebben. En dus ik moet er een paar zien te vinden. Het is eigenlijk best wel leuk als we een zakje met bramen zouden kunnen regelen voor onszelf. Want ik vind dat wel heel erg lekker. Maar we zijn er dus helemaal niet snel bij. Dus ik ben heel erg benieuwd of we het voor elkaar gaan krijgen. Ik kreeg net een brandnetel tegen mijn arm. Ik kan het niet zien, maar ik voel hem wel. Daar zijn er nog een paar. Hier zijn er nog een paar. Ik hoop dat ik de weg nog terug kan vinden zo. Oké, jongens, ik heb er een paar gevonden. En ik heb ook echt een gigantische doorn in mijn vinger. Moet je dit zien, joh. Oh. Dus het doet een beetje pijn. Het is geen makkelijk werkje. Maar het is wel heel erg grappig. Tadaa! Ik dacht dat je echt een hele berg zou hebben. Of zo. Het was super lang weg. Ja, er waren er gewoon niet zo heel veel meer. Oh. Ik weet niet of je ze meteen kan eten. Maar ik kan het wel proberen. Goed uit. Schattig! Wil je ook? Kan ik het gewoon eten, denk je? Moet je misschien? Nee. Ja, is misschien. Ja. Je doet het gewoon dus. Lekker? Ja. Niet zuur, helemaal niet. Lekker. Zo, het is nu een uurtje of 6 of 7 denk ik zelfs. En we zijn even naar Loosdrecht gereden. Omdat we hier willen gaan barbecuen. Onze vriendjes zijn er ook bij. Onze ouders komen zo ook. En Serena en George komen zo ook. Of volgens mij komen ze zelfs wel aanrijden nu. En we hebben hier een leuk plekje gevonden aan het water. Zonnetje schijnt helaas niet meer, maar alsnog is het wel heel erg gezellig. Hallo! We krijgen het vuur nog eventjes niet aan, want het waait veel harder dan we dachten. Het ziet er goed uit, Ray. Zo. KMFT represent. KMFT. Klinische. Nee, klinisch farmacie en medische techniek. De barbecue is inmiddels aan. En Serena is er ook. Hallo! Super gezellig hier. Serena heeft pasta salade meegenomen. Ja. En hij is heel erg lekker. Ja, vond het goed? Ja, hij is heel erg lekker. Er zit pijnboompitten in, tomaatjes, dat soort dingen.
dit moment wordt er een Instagram foto gemaakt van de vriend van Riz. Maar we hebben extra licht nodig. De sirene schijnt bij, hij schijnt bij. Het werkt gewoon niet. Het is alweer avond, we hebben gegeten, de bus staat hier achter mij en ik denk dat we zo weer richting huis gaan. En dan hebben we morgen weer een hele dag met deze bus. Hallo allemaal, het is vandaag maandag 21 augustus. En dag 2! Dag 2! Daarom sta ik zo. En we zijn alweer heel eventjes op pad gegaan. We zijn heel eventjes langs de Starbucks gereden. Waar zitten we eigenlijk? In Meerkerk. Dat is ongeveer, nou dat was het, ongeveer een half uurtje rijden. En ik had heel erg honger, dus ik heb een broodje gehaald. Ja, Larissa heeft een broodje met een mozzarella. Ik heb een salade, quinoa. Greek salad. Ik heb de skinny latte. Ik heb gewoon een skinny latte eigenlijk. Ja. Iced latte. En Larissa en heeft... ik dacht, ik ga precies het tegenovergestelde doen. En voor zoveel suiker mogelijk. Dit is mijn Java chip frappuccino met slagroom en saus. Vind ik super lekker. Yummy. Hallo iedereen, we zijn weer eventjes verder en we zijn inmiddels aangekomen in Tull en het Waal, volgens mij wel. En we zitten hier nu aan de Lek, dus we hebben hier gewoon even een parkeerplaatsje en voor ons zit allemaal natuur. Het ziet er wel mooi uit, het is vooral heel erg rustig. En we hebben nog heel even voordat de bus helaas weer terug moet en dus daarom is dit wel een hele mooie plek om eventjes nog tot rust te komen. Hier hebben we daar. Eventjes wat te drinken nemen. Ja, dus wel lekker even een soort van uitwaaien tegelijk en even rust. Oh, wil je hierbij zitten? We hebben trouwens eventjes de achterklep open gedaan. Zoals je misschien hier boven kan zien. Dus we zitten hier in het achterste gedeelte wat wel heel erg chill is. Cheers! Doei! Nou, we hebben de auto ingeleverd en we hebben hier heel gezellig bezoek om ons heen. Kipje. We moeten zeggen dat het echt heel leuk was dit weekend. Ja. Om eventjes een weekendje weg te zijn geweest met de Volkswagen. Dus die Summer Goal kunnen we afstrepen. Nou, ik hoop dat jullie het ook leuk vonden om te zien. Laat vooral even een duimpje omhoog achter. En laat eventjes in de reacties weten of je zo'n wagen ook super vet vindt. En vergeet je niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Zodat je in ieder geval geen enkele video meer van ons mist. Tot de volgende keer. Doei. Doei.